De Antwerpse havenwethouder Mark van Peel heeft een opmerkelijk filmpje gemaakt voor de Antwerpse gemeenteraadsverkiezing. In de video duwt Van Peel, een Nederlander die zich opwindt over het Schelde-dossier, de Schelde in. Wat een gedoe, hè? Als jullie dikke boten door de haven willen, zitten wij met de bagger. Het is een containerjoekel doorheen gaan zitten raggen. Zonde! Een verdrag. Wat is een verdrag? Dat is toch maar een afspraak? Dan maak ik toch gewoon weer een nieuwe goede afspraak. Ik vond het een heel leuk filmpje. Ik heb zitten schuddenbuiken voor mijn bureau. En er zit een flinke dosis leuke humor in. Maar het heeft ook een ondertoon die illustreert, en dat zeg ik in alle ernst, hoe respectloos meneer Van Peel omgaat met zijn noorderburen waar het Westerschelde dossier betreft. De dijken doorbreken omdat jullie een grotere haven willen. We moeten die topkoeien dan gaan grazen. Ik kan je wel vertellen, Mark, als jullie zo door blijven gaan met dat gezeur, dan gaan ze straks in Den Haag misschien beslissen om de Schelde weer af te sluiten. Het is gedaan met haventjes spelen. En het geeft ook aan dat de Belgen en de Nederlanders, daar is nogal voor gepleit, op die Oesterpartij ook, om meer samen te werken. Dat de Belgen heel goed met ons kunnen samenwerken. Althans, ze geven ons het gevoel dat we heel goed met de Vlamingen kunnen samenwerken. Maar dan moeten de Nederlanders, in dit geval de Zeeuwen, moeten wel naar de pijpen van de Vlamingen dansen. En zolang dat gebeurt, dan gaat het goed. Maar intussen, en dat is het addertje onder het gras, intussen gaan de Belgen strijken met de winst. Ja. Hoe diep is het hier eigenlijk? Nou, ik zou misschien toch wel wat baggeren, ja.